is nou de stand van zaken? Dat kan het niet bepaald worden. Dat zou heel erg zijn, hebben jullie wel macht, hebben de rest niet. Maar we hebben het toch geprobeerd, want de Tour de France komt eraan. En Nederlanders denken dan vooral aan welke wielrenners ze in een tourpool gaan opnemen. In België een ander fietsprobleem, Tom Boonen. Want gaat de Belgische oud-wereldkampioen nou deelnemen aan de grootste koers van het jaar of niet? En als hij nou niet mee mag doen aan de Tour, voor wie gaat hij dan supporten? Dat kijk gewoon niet. Dat interesseert ons niet. Zijn ploeg Quickstep zet alle middelen in om de tourorganisatie te overtuigen dat Boonen de cocaïne niet bewust heeft genomen. Waar Boonen zich voorlopig mee bezighoudt, is de Ster Electro Tour. Ik ben altijd graag hier. Ik heb al vierde keer denk dat ik hier aan deelneem. En het is een heel mooie wedstrijd. Het valt ook altijd heel goed vlak voor het kampioenschap. Dus. Bij de proloog werd hij vierde, waar Nicky Terpstra won. Maar een dag later bij de start in Eindhoven kreeg Boonen, hoe toepasselijk, de bolletjestrui. Heb je al eerder een bolletjestrui gedragen? Jawel, ik ben zelfs het eindwinnaar geweest van het bergklassement in de Ronde van België. Alleen nee, hè? Je gaat het ook niet weten, hè? Je gaat het nu weten, hè? Wat verder opviel in Eindhoven waren de Belgische fans. Maar het zijn eigenlijk fans van Boonen. Hij is de grootste voor ons. Hè. Natuurlijk, we zijn er supporter van, maar we moeten bekennen dat het een goede coureur is. Hè. En het zou spijtig zijn mocht hij niet mee naar de Ronde van Frankrijk gaan, want als de Ronde, als hij niet meegaat, betekent de Ronde voor ons in de Kempen niks. En dat moet gezegd worden, Boonen nam de tijd voor zijn fans. Een vriend van mij, dames en heren, dat is de heer Jan Aerts. Jan Aerts, bij alle voetballiefhebbers bekend. Wij komen nu pas achter hoe groot jij eigenlijk bent in België. Dat valt allemaal wel best mee. Alles is relatief. Ze gaan zelfs de Tour niet kijken als je niet mee mag doen. Ik hoop dat ze ook echt doen. En ik wil graag weten, we hebben in Nederland altijd tourpools. Als je meedoet, moet ik jou in mijn tourploeg doen voor de groene trui? Dat is moeilijk, maar ik denk het wel. Misschien het veiligste. In Geleen kunnen ze donderdagmiddag hun borst nat maken, want Boonen heeft genoeg van de bolletjes. Hebben jullie de bolletjes trui? Is dat niet een beetje... We gaan voor geel gaan. Bijna niks. Dat zeg je voor enkele weken, ik weet het. Ik snap het. We wensen hem alle succes. Wij Nederlanders hebben natuurlijk Robert Geesink. Maar de vraag is, zijn deze supporters net zo trouw als de Boonen-fans? Ik ga te voet naar het Belgisch kampioenschap terug. Ik heb dat nu op mij genomen. De kampioenschap die Tom meedoet, ga ik te voet. Ik zou heel graag einde van september naar Mendrisio te voet gaan. Maar ik mag van de vrouw zo lang niet meer weg. Ik heb al wel te voet van Rome gekomen. Ik ben door Mendrisio doorgekomen. Maar ik mag dit jaar niet gaan. Het is te lang.